Rico set up the pattern. Het pakte heel goed uit, want Rico zette het patroon neer. We learned about how important honor is. We leerden over hoe belangrijk eer is. How many of you had never considered honor and shame perspective? Wie van jullie had dat nog nooit zo bekeken? I had never considered it either until we came across the subject. En ik had het ook nog nooit zo bekeken, totdat het op mijn pad kwam. And it started to answer a lot of questions for me. En het beantwoordde heel veel vragen die ik had. Especially when it came to Messiah and what Messiah did on the cross. En zeker met betrekking tot de Messias en wat hij deed aan het kruis. So Rico started by showing us how important honor was in the ancient culture. Rico begon met hoe belangrijk eer was in de vroegere cultuur. And how important it was to remove shame. En hoe belangrijk het was om schaamte weg te houden. And then with that knowledge, we're able to look at what Yeshua did on the cross. En dan met die kennis konden we zien wat Yeshua deed aan het kruis. To give us a more complete picture of what was going on. Om ons een beter en completer beeld te geven over wat er gaande was. But the question is, what comes next? Maar de vraag is dan, wat komt daarna? Once you come to believe in Yeshua, what changes? Als jij in Yeshua gaat geloven, wat verandert er dan? Most of us here are part of this group because we've become excited about the Torah. De meeste van ons zijn onderdeel van deze groep omdat we enthousiast zijn voor de Torah. But in the first century, maar in de eerste eeuw, they all kept the Torah. Hield iedereen de Torah. So why did they need Yeshua? Dus waarom hadden ze dan Yeshua nodig? What changes in a modern Jew's life today when he accepts Yeshua? Dus wat veranderde in een modern Joods leven als hij Yeshua accepteert? We've got to ask the question, is Yeshua just about us believing in him doing something, or is it supposed to change our very lives, the very core of who we are? Is het als we Yeshua accepteren zo van hij doet iets bij ons, of zou het ook moeten zijn wat gaan wij daarmee doen? And so to answer that question, we've got to go back to the beginning. En om die vraag te beantwoorden moeten we terug naar het begin. We call what we're on a walk. Wij zitten op een zogenoemde wandel. But if you go on a walk somewhere, you got to know two things. Maar als jij ergens naartoe gaat wandelen, moet je twee dingen weten. You got to know where you started. Je moet weten waar je begon. And you got to know where you're going. En ook waar je heen gaat. And I'm going to propose to you that the systems of religion have distorted that, both of those ends. En ik stel jullie voor dat de religieuze systemen wat er bestaan, beide kanten hebben vervaagd. And so we end up kind of walking about. En dus wandelen we eigenlijk maar een beetje rond. How many of you have ever been a little bit confused on some things? Wie van jullie is wel eens ooit verwacht geweest op sommige onderdelen? This is where I propose is that we need to go back and look at creation. Dus hier stel ik voor dat we terug moeten gaan naar het herstel van de schepping. To start with. Om daarmee te beginnen. So Paul tells us that if you are in Yeshua, Paulus zegt ons dat als jij in Yeshua bent, you are a new creation. Dan ben jij een nieuwe schepping. The old things have passed away, and behold, new things are coming. De oudere dingen zijn voorbij gegaan en nieuwe dingen komen. You've died to who you were. Jij bent doodgegaan voor wie jij was. And now you're starting an entirely new existence. En nu begin jij een totaal nieuw bestaan. This means we leave the past behind. Dat betekent dat wij het verleden achter ons laten. This doesn't mean that the past is not going to still affect us. Dat betekent niet dat het verleden geen impact op ons nu kan hebben. And for many of us, we've got to go back and fix things we've done in the past. En voor velen van ons zullen we zelfs terug moeten gaan naar het verleden om daar dingen recht te zetten. But we don't live with guilt of what we've done. Maar je hoeft niet te leven met schuld van wat je gedaan hebt. When you go under the waters of the mikvah or the baptism. Als jij onder de wateren van de mikvah gaat of de doop. And when you come up from the waters, it's a picture of you being reborn. En als jij dan uit dat water komt, dan is dat een beeld van jij die wat opnieuw geboren wordt. You're a new creation. Je bent een nieuwe schepping.
And this topic, this concept is found throughout the scriptures. En dit concept is door heel de schrift te vinden. We've got Noah. We hebben Noah. He comes out of the waters. Hij komt uit de wateren. We've got Israel. They go through the waters of the Red Sea and they come out of the waters. En ook Israël, het volk Israël, kwam door de wateren van de Rode Zee en weer uit het water. In each situation, God is trying to renew creation. En op die beide momenten is God aan het proberen om de schepping te herstellen. Because the goal is to get back to our original state. Want het doel is om terug te gaan naar onze originele staat. So we can do what Adam was originally supposed to do. Zodat wij kunnen doen wat Adam origineel zou moeten doen. How many of you realized that Adam was given a job? Hoeveel van jullie weten dat Adam een taak had? God did not finish the creation. God maakte de schepping niet helemaal af. He gave Adam the role and the duty to finish the creation. Hij gaf Adam de rol en de taak om die schepping af te maken. God shared his power with Adam. He put Adam on the earth to rule for him. God heeft Adam op de aarde gezet met zijn kracht behept om die schepping te beheersen. And Adam's role was to be fruitful, to multiply, to fill the earth and subdue it. Oké, Adams rol was Multiply. vruchtbaar te zijn, te vermenigvuldigen, de aarde te bewerken, And subdue it. ja, en te onderwerpen. But Adam failed. Maar Adam faalde daarin. And so God has continually been giving man that role to finish the work of Adam. En God probeert de mens steeds die taak terug te geven wat Adam al moest doen. And we're going to see that coming up. En dat zullen we zo meteen zien op het bord. But we first have to look at what Genesis meant to the original audience. Maar we moeten ook eens kijken naar wat Genesis betekende voor degene die wat ernaar luisterde. How many atheists were there back then? Hoeveel atheïsten waren er toen? 0. Geen één. Did they believe in Darwinian evolution? Geloofden hun in Darwinistische evolutie? No. Nee. They believed that some God created the heavens and the earth. Zij geloofden dat een God de hemel en de aarde had geschapen. So would it make any sense for them to be writing Genesis to combat evolution? Dus zou het voor hun logisch zijn om Genesis te gaan schrijven zodat ze de evolutie konden weerleggen? No. Nee. We've got to understand the original context in order to show how evolution is, in fact, incorrect. We moeten terug naar de originele context om te laten zien waarom evolutie dus ook echt gewoon niet kan. In the other nations, creation happened through battle. In de andere naties rondom Israël was de schepping de uitkomst van oorlog. For example, Marduk battled and killed Tiamat. Dus als voorbeeld, Marduk had oorlog met Tibiak en doodde hem. And that is how the world comes to be when Tiamat is slain. En zo ontstaat dan de wereld, doordat Tibiak is gedood. Did our God, the God of the Bible, did he fight anyone to create the heavens and the earth? En dit heeft onze God met iemand gevochten om de aarde te scheppen? No. Nou, nee. There is one person that he did have to battle, though. Maar er is één persoon Who was that? die wat hij wel moest bevechten. Wie is dat? It was you and I. Ja, wij. U en Rather ik. than our God having to fight some other God in the heavens, it's us that is the problem. Dus het is niet onze God die wat iemand in de hemel aan het bevechten is, maar hij zit met ons. It's our unwillingness to follow his commands.
Omdat wij niet zijn geboden willen volgen. Sure, there was a serpent there, Natuurlijk was er ook een slang. but what did the serpent do? Maar wat deed die slang nou eigenlijk? He just offered a suggestion. Hij gaf een suggestie. Little bit of talk back and forth, and that's all it took was for een- us to disobey God. Het was een kleine dialoog, heen en weer. En dat was voldoende, zodat wij God niet meer gehoorzaamden. How often does that happen to us today? En hoe vaak gebeurt ons dat heden ten dagen niet? Just takes a little bit of convincing, Het heeft maar een klein beetje overtuigingskracht nodig. and we're disobeying God. En dan luisteren we al niet meer naar God. And what is the problem with disobeying God? What's the problem with sin? Wat is het probleem met niet naar God luisteren, dus met zonde? Is it just that he's disappointed? Is dat alleen dat hij dan teleurgesteld is? When you give your children a commandment, Als, je- why are you doing that? als jullie je kinderen een gebod geven, waarom doen jullie dat dan? Of een opdracht? To keep them safe, Om ze veilig te houden. to create an environment that they can thrive in. Om ze een omgeving te geven waarin ze voorspoed kunnen ervaren. And so when your child sins against you, Dus als jouw kind dan tegen jou zondigt, it does hurt you, dan doet je dat pijn. but ultimately it creates a problem that has to be fixed to go back to that environment of peace. Maar het creëert dus uiteindelijk een probleem wat opgelost moet worden om terug te gaan naar die omgeving van vrede. And see, in the systems of religion, En in de religieuze systemen we've been taught the whole problem was God was mad at us, Dus in de religieuze systemen kregen wij te horen dat het probleem was dat God boos op ons is. and that he needed to take it out on someone. En hij moest die boosheid op iemand botvieren. And so Yeshua dies in order to fix the problem of his anger at that. En daarom moest Yeshua dan doodgaan, zodat die boosheid van God weer berustigd werd. But does that fix the problem that our sins have created? Maar lost dat nou het probleem op die onze zonden hebben geschapen? Are our sins limited to just upsetting God? Zijn onze zonden gelimiteerd met alleen God boos maken? No. Nee. Our sins create chaos in the world. Onze zonden creëren chaos in de wereld. We look at all the bad things going on in the world. Wij kijken naar alle slechte dingen die in de wereld gebeuren. They're our fault. En die zijn onze schuld. As a society, when we reject God's righteous rule, Als een gemeenschap die wat Gods rechtvaardige regels negeert. when we reject Him being our king, Als wij hem negeren als zijnde onze koning. the kingdom falls apart. Dan valt zijn koninkrijk uit elkaar. Things happen that we then ask, well, why would God allow this? En dan vragen we ons af, waarom zou God dit nou toestaan? It's because He has given us the authority on the earth to take care of the earth. Dat komt omdat hij ons de autoriteit heeft gegeven op deze aarde om voor deze aarde te zorgen. And we're failing at that. En daarin falen wij. And so Yeshua comes to launch a program En dus komt Yeshua om een programma te lanceren. to restore the order that God originally created. Om de orde te herstellen die God origineel heeft ontworpen. New creation. Een nieuwe schepping. That Greek word, and in the Hebrew, the word new can also mean renewed. Dat woord in het Grieks kan ook betekenen vernieuwd. Just like if I buy a new car, it may be new to me, but it may be used by someone else. Net zoals ik een nieuwe auto koop, die kan misschien wel nieuw zijn voor mij, maar wellicht is die gebruikt door iemand anders. Yep. Okay. So, within the idea of creation, Dus binnen dat idee van schepping, these nations that they would tell their creation stories, en die naties die zouden hun scheppingsverhalen vertellen.
It was not just because they wanted to know where they came from. Dat was niet alleen maar om te weten waar ze vandaan kwamen. It had consequences on their time at that present time. Het had ook consequenties voor dat moment waar ze toen in leefden. It's the same thing today. We read the Torah portions Het is hetzelfde vandaag de dag als wij de Torah-porties lezen. because it creates in us an identity of who we are. Want het creëert in ons een identiteit van wie wij zijn. And this is very, very important En dit is heel belangrijk to understand who we are. om te begrijpen wie wij zijn. Because we live in a different world, but they lived in slavery. Want wij leven in een andere wereld, maar hun leefden in slavernij. In Egypt, they were slaves. In Egypte waren ze slaven. They were the lowest of the low. Ze waren de laagste van de laagste. Same thing in Babylon. They were the lowest of the low. Hetzelfde was in Babylon. Ze waren het laagste van het laagste. And in both Egypt and in Babylon, En in Egypte en in Babylon those creation stories told an interesting story. vertelden die scheppingsverhalen een interessant verhaal. They told of how the gods were sick and tired of making their own food. Hun verhaal vertelt dat de goden het moe waren om hun eigen voedsel te moeten maken. They wanted some cheap labor. En ze wilden een beetje goedkope mankracht. And so what do? They create humans. Dus wat deden ze? Ze maakten mensen. And they only created some of the humans in their likeness, En ze creëerden slechts enkele mensen in hun gelijkenis. in their image. In hun beeld. Only the kings, the priests, and the royalty were in the image of their God. Alleen de koningen en de priesters en de hogere society waren in het beeld van God geschapen. And the Bible shatters that idea. Maar de Bijbel vernietigt dat hele idee. It says all of humanity is created in the image of God. Want dat zegt, de hele mensheid is geschapen in het beeld van God. Every single one of you, Ieder van jullie. regardless of whether you were born into a rich family, En het maakt niet uit of jouw ouders rijk zijn. regardless if you have Jewish ancestry, Of dat je nou Joodse voorouders hebt. regardless of any of that, Maakt allemaal niks uit. you were created to be in the image of God. Jij bent geschapen om in het beeld van God te zijn. What does that mean, though, to be in the image of God? Maar wat betekent dat dan om in het beeld van God geschapen te zijn? Let's go to Hebrews chapter 1. Laten we naar Hebreeën hoofdstuk 1 gaan. And in Hebrews chapter 1, we get a very interesting description of Yeshua. Daar krijgen we een heel interessant beeld van Yeshua. It says in verse 3, Het staat in het 3e vers. if you want to read verse 3. Ja. Hij die de afstraling van Gods heerlijkheid is en de afdruk van zijn zelfstandigheid, die alle dingen draagt door zijn krachtig woord, heeft, nadat hij de reiniging van onze zonde door zichzelf tot stand had gebracht, zich gezet aan de rechterhand van de majesteit in de hoogste hemelen. Yeshua is the exact representation, the exact image of God. Yeshua is het exacte beeld van God. What does that mean, though, to be the image of God? Maar wat betekent dat nu? Zijn in het beeld van God. To be an image. The Greek word is icon. Het Griekse woord voor beeld is icon. We've got an icon right here. Dat is bijvoorbeeld een icoon. That represents 119 Netherlands. Dat stelt 119 Nederland voor. It lets everyone know who you are. Dat laat iedereen weten wie je bent. But it is not the entirety of. Maar het is niet alles wat 119 Nederland is. Human beings were created to be the representatives of God. Mensen zijn gemaakt om de beeltenissen van God te zijn. Every one of us, our role, Rico asked about what's your role?
Rico heeft gevraagd, wat is jullie rol? Our primary role is to be the image of God. Onze belangrijkste rol is om een beeltenis van God te zijn. To be the representative of God. Om de representatie van God te zijn. I was talking to Fred. He was an atheist. Ik was met Fred aan het praten. Hij was vroeger een atheïst. And I asked him, I hope this is okay. I'm not going to go into details. Ik hoop dat het goed is. Ik ga niet in details treden. But I asked him, Maar ik vroeg hem, how did you know about the God of the Bible hoe wist jij over de God van de Bijbel? when you were an atheist? Toen dat jij een atheïst was. How many of you think that he studied the scripture to find out who our God is? Wie denkt dat ik de schrift heb bestudeerd om dat uit te vinden? No. Nee. He looked at whom? Naar wie keek hij? He looked at Christians. Hij keek naar christenen. He looked at the people who are called by the name of that God. Hij keek naar de mensen die genoemd worden naar de naam van die God. To everyone else out there, they only know the God of Israel through us. Voor alle anderen daarbuiten, die kennen alleen de God van Israël door ons. Through how we act. Door hoe wij handelen. We are the images of God. We are called to be the images of God. Wij worden geroepen om de beeltenissen van God te zijn. But we can only be the images of God Maar wij kunnen dat alleen zijn when we're doing what God asks us to do. als we doen wat God aan ons vraagt om te doen. Now, where would we find a manual for how God wants us to behave? En waar zouden we nou een beetje gebruiksaanwijzing kunnen vinden hoe dat God wil dat wij ons gedragen? Is that in the catechism? Staat dat in de catechismus? No. Nee. He gave us instructions. Hij gaf ons instructies. He gave us the Torah. Hij gaf ons de Torah. Not to see if we would do it, Niet om te kijken of dat we dat wel zouden doen, but to teach us how to be truly human. maar om ons te leren hoe dat wij daadwerkelijk echt mensen konden zijn. It shows us what it really means to be how God created us. Het laat ons zien hoe dat wat bedoeld is om te zijn zoals God is. And so to God wil say, dat we zijn. Sorry. and so to say, oh, well, the Torah is just for the Jews, En als je dan zegt, oh, de Torah is alleen voor de Joden, is to say, well, only the Jews are humans. dan zeg je eigenlijk, de Joden zijn alleen mensen. But God created mankind. Maar God creëerde, dus schiep de mensheid. That's what Adam means, is mankind. Dat betekent het woord Adam, mensheid. He created mankind to be in his image. Hij creëerde de mensheid om in zijn beeltenis te zijn. Now, Israel is given a very important role. Nu, Israël heeft een hele belangrijke rol gekregen. Israel is given the mission to restore humanity back to the image of God. Israël kreeg dus de missie om de mensheid te restaureren naar het beeltenis van God. And we're going to look at how that plays out. En nu gaan we eens even kijken hoe dat zich ontvouwde. Before we get here, let's start with one other thing. Voordat we hier aan beginnen, wil ik één ander ding noemen. You see, there's a distortion of what an image is. Er zijn bepaalde dingen die wat een beeld verstoren. It's called an idol. Dat is bijvoorbeeld een idool. God created a garden. God schiep een tuin. And the garden, later, the temple is modeled after the garden. En de tempel is later gemodelleerd naar de tuin. How many of you studied the temple? Wie van jullie heeft de tempel al bestudeerd? How many of you know that the temple goes throughout the scripture? Hoeveel van jullie weten dat de tempel door de hele schrift heen te vinden is? The language of temple permeates every page of our Bibles. De tempeltaal staat door de hele schrift heen. But what is the purpose of the temple? Maar wat is nou de functie van de tempel? Het doel. It's the place where God dwells with
mankind. Dat is de plaats waar God bij de mensheid woont. In Leviticus or in Exodus, he tells us, build me a mishkan. In Exodus vertelt hij ons, bouw mij een mishkan. The word mishkan comes from the Hebrew word shakan. En het woord mishkan, het Hebreeuwse woord, komt van het Hebreeuwse woord shakan. And shakan means to dwell. En shakan betekent wonen. So the tabernacle is literally the dwelling place. Dus het tabernakel is letterlijk de verblijfplaats. And God says, build me a tabernacle En God zegt, bouw me nu een tabernakel, so that I may dwell among you. zodat ik onder jullie kan wonen. Could also be translated, so that I may dwell within you. Maar het kan ook vertaald worden met, zodat ik in jullie kan wonen. God's desire is to dwell with us. Gods verlangen is om bij ons te wonen. That's what the garden was. It was a temple where God could dwell with Adam. En dat was de tuin. Dat was de tempel waar God bij Adam kon wonen. The other nations distorted the temple. Maar de andere naties hebben de tempel een verkeerd beeld gegeven. They also had temples. Die hadden ook tempels. And they also had images of their God in the temple. En die hadden ook beelden van hun goden in die tempels. But rather than it being a human being, Maar in plaats van dat het een mens was, who's doing the will of God, die de wil van God doet, it's a piece of dead wood is het een stuk doodhout or metal. of een stuk metaal. How can that represent God in any shape or form? Hoe kan dat nou God voorstellen in wat voor vorm dan ook? The living God cannot be represented by anyone but us. De levende God kan door niemand anders voorgesteld worden dan ons. He created us to be his images. Hij heeft ons gecreëerd om zijn beeltenis hier te zijn. They did understand this with their temples. They didn't believe that that idol was their God. Ze begrepen dat ook in hun tempel. Ze dachten niet echt dat dat beeld hun God was. They believed that that idol represented their God to them. Maar hun dachten dat dat beeld hun God voor hen voorstelde. They also believed that the spirit of their God would fill that image. Maar ze geloofden ook dat de geest van hun God dat beeld vervulde. But it would not be limited to that image. Maar dat zou niet gelimiteerd zijn aan dat beeld alleen. Was Adam filled with the Spirit of God? Was Adam gevuld met de geest van God? God formed man from the dust of the earth. God heeft de mens gemaakt van het stof van de aarde. And he breathed the ruach, the spirit, into him. En hij ademde de ruach, de geest, in hem. To be truly human Om echt mens te zijn, means to be filled with the Spirit of God. betekent dus om gevuld te zijn met Gods geest. But is God going to live in a defiled temple? Maar gaat God nou in een bevuilde tempel wonen? If we're filling our bodies with things that God does not want to be around, with death, Als wij ons lichaam vullen met zaken waar God niet omheen kan zijn, bijvoorbeeld dood. is he going to fill our spirit or us with his spirit? Geeft hij dan zijn geest in ons om ons te vullen? No. Nee. But we do have an incredible example of a time thousands of years later that he did fill people with his spirit. Maar we hebben wel een voorbeeld van duizenden jaren later waar hij mensen wel degelijk met de geest vervulde. It started with one person. En dat begon met één persoon. It says the word became flesh and dwelt among us. Het woord werd vlees en woonde onder ons. And we saw his glory, En we zagen zijn glorie. which is the glory of the Son of the Father. Wat de glorie is van de Zoon van de Vader. And so Yeshua becomes the last Adam. Zo wordt Yeshua dus de laatste Adam. But remember what we said about the word Adam. Maar denk nog even terug aan wat we zeiden over het woord Adam. Adam also means human. Adam betekent ook mens.
And last doesn't always mean the literally last thing. En een laatste betekent niet altijd letterlijk het laatste ding. How many of you know an Adam? How many of... How many of you know someone named Adam? Hoeveel van jullie kennen iemand genaamd Adam? So how could he be the last Adam if there's other people named Adam? Hoe kan hij nou de laatste Adam zijn als er nog andere mensen zijn die Adam worden genoemd? I'm going to propose to you that that word would be better translated as the ultimate Adam or the ultimate human. Dus ik stel voor dat dat beter vertaald zou kunnen worden als de ultieme Adam. Yeshua came and shows us what it really means to be a human being. Yeshua kwam om ons te laten zien wat het echt betekent om mens te zijn. He shows us how to be filled with the Spirit of God. Hij laat ons zien wat het betekent om met Gods geest gevuld te zijn. How many of you remember those little wristbands that would say WWJD? Wie van jullie kent die polsbandjes waar What Would Jesus Do op staat? I don't know what they said in this country. Ik weet niet wat ze daar in dit land tegen zeggen. Maybe a little bit different, but the same idea. People are going around on their wrist with something saying, what would Jesus do? Dus ze hebben een bandje op hun pols waarop staat, wat zou Jezus nou doen? But were they doing what Jesus would do? Maar zijn ze dan aan het doen wat Jezus zou doen? If we're going around saying, we are the people of Yeshua, als wij zeggen we zijn de mensen van Yeshua, if we're calling ourselves Christians or Messianics, als wij onszelf christenen of messianen noemen, and then we're not acting like Yeshua, en wij handelen niet zoals Yeshua, we're bringing shame on Yeshua. Dan brengen wij schande aan Yeshua. And we're bringing shame on Yeshua's king. En we brengen schande aan Yeshua's koning. We're bringing shame on our God. We brengen schande naar onze God. And so Yeshua comes and creates a group of people. Dus Yeshua komt en creëert een groepje mensen. 12 disciples. 12 discipelen. Just like the 12 tribes of Israel. Net zoals de 12 stammen van Israël. And they continue to grow. En die blijven groeien. And on a day just like this, on Pentecost. En op een dag zoals deze, op Pentecost, Shavuot, almost 2000 years ago. Zo'n bijna 2000 jaar geleden. A group of over 3000. Een groep van meer dan 3000. Align themselves with the image of God. Ze kregen het beeltenis van God bij zich. And what happens? En wat gebeurde er? When you become in the image of God, you become filled with His Spirit. Als jij je in lijn zet met Gods beeld, dan word je ook vervuld met zijn geest. That's what happened on Shavuot with the giving of the Holy Spirit. Dat gebeurde nu op Shavuot met het geven van de Heilige Geest. There was 3000 people who were following the example of Yeshua. Dan waren 3000 mensen die het voorbeeld van Yeshua gingen volgen. Who were being in the image of God. Die echt in de beeltenis van God waren. Being the true representatives of what it means to be human. Om de echte goede voorbeelden te zijn van hoe het is om een mens te zijn. Does that make sense? Snappen jullie dat? Am I a heretic yet? Ben ik al... I'm glad I didn't see anyone bringing any stones in, so Ik ben blij I feel dat niemand safe. stenen mee heeft gebracht. Sometimes you never know. Maar je weet het maar nooit. So, Dus, let's go back in time. Let's go back to Israel. laten we nu terug in de tijd gaan, terug naar Israël. God wants to create a people who are going to restore humanity. God wil dus een mensheid schapen, of een volk schapen wat de mensheid herstelt. And he wants them to get to the end goal of new creation. En hij wil dat ze het einddoel van die nieuwe schepping bereiken. And so he creates a plan. Dus hij ontwerpt een plan. How many of you think God's smart? Wie van jullie denkt dat God slim is? Excellent. Excellent. We're on the same page. We zijn op dezelfde pagina. Do you think God knew that things were going to change?
Denken jullie dat God wist dat de zaken zouden veranderen? How many of you have ever been in the military? Wie van jullie is ooit in de militaire dienst geweest? How many of you have ever seen or studied things about wars? Wie van jullie heeft ooit iets gezien of oorlog bestudeerd? How many times does the enemy act according to your battle plan? Hoe vaak doet de vijand wat jij denkt dat hij zal gaan doen? Nou, jouw plan. Zero. Nooit, 0 keer. So in the United States and other militaries, they recognize this. Dus in Amerika, maar ook andere militaire organisaties, hebben ze dit herkend. And so they created what's called the commander's intent. Dus hebben ze iets bedacht zoals de bedoeling van de aanvoerder. The idea is this. Het idee is dit. The enemy's going to change things up. De vijand zal de zaken overhoop gooien. So we need to create a plan that's flexible. Dus moeten wij een plan creëren wat flexibel is. Something that people can memorize. Iets wat mensen kunnen onthouden. That lets them function. Wat hun laat functioneren. When conditions change. Als de omstandigheden veranderen. Is there anything different between our culture and the culture of the Torah? Is er een verschil tussen onze cultuur en de cultuur waarin Torah werd gegeven? Couple things maybe. Ja, een paar dingen misschien. How many of you, given the option, would marry your brother's widow? Wie van jullie zouden, als jullie de optie kregen, de weduwe van je broer trouwen? Or would you prefer that they take their shoe off and slap you in the face with it? Of zou je liever hebben dat ze de schoen uitdoen en jou in het gezicht slaan? Most guys today are going to say, well, just do the take the shoe off. De meeste mannen zouden zeggen, weet je wat, pak je schoen maar en sla maar een keer. But when we understand honor and shame, that was a huge insult. Maar als wij eer en schaamte begrijpen, dan zouden we zien dat dat een hele grote belediging was. It says, ever after he will be known as the man whose shoe is removed. Want vanaf dat moment zou die man bekend staan als degene waarvan zijn schoen was uitgetrokken. He would have a shameful name in Israel. Hij zou een beschamende naam in Israël hebben. No one would do business with him. Niemand zou meer met hem handel drijven. No one would marry his children. Niemand zou met zijn kinderen trouwen. No one would talk to him. Niemand zou met hem praten. And so that was a very big threat. Dus dat was een hele grote dreiging. But to take that law and apply it to our culture today, maar om die wet te nemen en die nu heden ten dagen toe te passen. We don't live in an honor and shame culture. Wij leven niet in een eer en schaamte cultuur. So we don't care what people call us. Dus maakt het ons eigenlijk niet uit hoe mensen ons noemen. But could we take the principle behind that commandment? Maar zouden we het principe achter dat gebod kunnen nemen? And apply it to situations today. En het toepassen op situaties vandaag de dag. Could we maybe say the brother must provide for and take care of his brother's widow? Zouden wij bijvoorbeeld kunnen zeggen dat de broer voor de weduwe moet zorgen? That's what Torah study is about. Daar gaat Torah-studie nu om. It's about learning the commander's intent behind the commandment. Dus het gaat om het leren van de bedoeling van de aanvoerder achter het gebod. So that even when we can't keep a certain commandment, dus dat zelfs als we een bepaald gebod niet letterlijk kunnen houden, we can still learn how to apply it to our lives today. Kunnen we het nog steeds toepassen vandaag de dag. Let me give you an example. Laat me jullie een voorbeeld geven. Paul, who was accused of saying the Torah is done away with. Paulus, die werd beschuldigd van het zeggen dat de Torah was afgeschaft. When he's confronted with a situation, als hij geconfronteerd werd met een situatie, he brings up an arbitrary commandment. Brengt hij een willekeurig gebod naar voren. That says, do not muzzle an ox while it's treading grain. Je mag een ors niet muilkorven als het graan aan het bewerken is. And he uses that arbitrary commandment from the Torah. En hij gebruikt dat gebod uit Torah. To show that a teacher deserves to be fed, deserves to be taken care of. Om aan te tonen dat een leraar, een onderwijzer, het verdient
om onderhouden te worden. Didn't he forget the Torah is done away with? Vergat hij niet dat de Torah was afgeschaft? Didn't he forget that that commandment's about an ox, not about a human? Vergat hij niet dat dat over een os gaat en niet de mens? What gives him the right to take a law about an ox and apply it to a human? Hoe komt hij erbij? Waar haalt hij het recht vandaan om een wet voor een os toe te passen op een mens? Because he understands the commander's intent. Omdat hij begreep wat de bedoeling van de aanvoerder was. He understands the principles behind the law. Hij begreep de principes achter de geboden. That doesn't negate the law. Dat stelt de wet, het gebod niet terzijde. You still can't muzzle an ox while it's treading grain. Dus je mag nog steeds niet een os muilkorven als hij bezig is dat graan te bewerken. But he's explaining that we can take that law, Maar hij legt uit dat we die wet, dat gebod, understand the principle behind it, het principe ervan kunnen nemen and apply it to a situation that never occurred in the Torah. om het toe te passen op een situatie die in de Torah nooit is voorgekomen. There were no traveling teachers in the Torah. Er waren geen rondreizende onderwijzers in Torah. Conditions changed. Maar de condities, de omstandigheden zijn veranderd. Just like today, we've got cars. Net zoals vandaag, we hebben auto's. Is it lawful to obey the speed limit? Is het wettig toegestaan om de snelheidslimiet te gehoorzamen? Absolutely, right? Ja, natuurlijk. Toch? Are the speed limit laws just? Zijn die snelheidslimieten rechtvaardig? Absolutely. They're Absoluut. preserving life. Want ze zorgen voor leven. We don't complain about the speed limit laws. We zitten niet te klagen over de snelheidslimieten. We may complain that they're set too low. We mogen misschien klagen dat ze een beetje te laag zijn. But overall, we like the fact that there are speed limits. Maar over het algemeen vinden we het toch fijn dat die snelheidslimieten er zijn. Especially on our streets where our children play. Zeker op die straten waar onze kinderen aan het spelen zijn. Because those create a safe society. Want die scheppen een veilige omgeving. Guess what? Nou, nu denk eens even. God created laws to create a safe society. Ja. God heeft geboden gegeven om een veilige society. A place where people could thrive. Een plek waar mensen konden opbloeien. Where people would not be oppressed. Waar mensen niet onderdrukt zouden worden. It's what's called righteousness and justice. Het wordt genoemd rechtvaardigheid en recht. Mishpat v'sadakim in Hebrew. Ja, mishpat et sadakim in Hebreeuws. And we'll talk about that tomorrow, both Rico and myself. Maar daar zullen we het morgen over hebben, Rico en ik ook. But God is very smart. Maar God is heel slim. And he created the Torah En hij schiep de Torah to be flexible. om flexibel te zijn. To be able to be applied to situations where technology has expanded. Om toegepast te worden op situaties waar de technologie zou voortschrijden. It doesn't mean we can do away with the things that we don't want to do. Het betekent niet dat we de zaken die we niet willen doen zomaar weg kunnen laten. But it means that we learn what God wants us to do. Maar het betekent dat wij leren wat God wil dat we doen. And so we've got a couple principles. We've got what's called the mission or the goal. We hebben een paar principes, bijvoorbeeld opdracht en doel. We've got the desired outcome. Het eindstatus. We've got the sequence of steps on how that's going to happen. De volgorde binnen dat stappenplan. We've got the initial state, the initial situation. De situatie waarop het plan wordt gebaseerd. The key decisions that have to be made. De sleutelbeslissingen die gemaakt moeten worden. And we've also got anti-goals. We hebben ook tegendoelen. Undesirable outcomes. Ongewenste uitkomsten. Thou shalt not murder. U zult niet moorden. How many of you think that as long as you don't murder, you're a good person? Wie van jullie denkt dat als je nou niemand vermoordt, dat je dan een goed persoon bent? Not every law in the Torah is designed to make us a good person. Niet iedere wet in Torah is om ons een goed mens te maken. Some of them are designed to keep us from being a bad person. Sommige zijn bedoeld zodat we geen slechte personen worden. Certain laws say this is how you become the image of God. Sommige wetten zeggen zo word je naar het beeltenis van God.
And some of them say, if you go too far from being the image of God, En sommigen zeggen, als jij te ver gaat in het beeltenis van God te zijn, you have to be cut off. dan moet jij afgesneden worden. Because adulterers destroy the camp. Want overspelplegers vernietigen het kamp. Murderers destroy the camp. Moordenaars vernietigen het kamp. We've got to cut off those things so that Israel can fulfill her mission. We moeten die zaken afsnijden, zodat Israël haar bestemming kan bereiken. So the initial state, Dus de oorspronkelijke status. in the beginning God created the heavens and the earth was without function and it was empty. In het begin schiep God de hemel en de aarde nu was zonder functie en leeg. And God sets about giving it function and filling it. En God begint met het wel functie te geven en het te vullen. The first 3 days give us function. De eerste 3 dagen geven ons functie. Light and day is time. Licht en duisternis is tijd. Waters above and waters below is weather. De wateren boven en het water onder, dat geeft weer. And the separation from land and sea gives us agriculture. En de scheiding van land en zeeën geeft ons landbouw. You'll notice in Genesis 9, In Genesis 9 zullen jullie zien after the flood, God promises these same things. dat God na de vloed exact dezezelfde dingen belooft. As long as the heaven and earth remain, seed time and harvest, summer and winter, so on and so forth. Zolang als de hemel en aarde bestaan, water boven het land en zee, enzovoort. So once he's given it purpose, Dus zodra hij het een doel heeft he gegeven, then fills the earth. vult hij de aarde. The light and darkness are filled with the sun and the moon. Dus de licht en duisternis worden gevuld met de zon en de maan. The waters above and the waters beneath are filled with the birds and the fish. De wateren boven en de wateren onder worden gevuld met de vogels en de vissen. And finally, the land is filled with animals and plants. En het land wordt gevuld met dieren en planten. And God created man in his own image. En God schiep de mens in zijn eigen beeld. In the image of God, he created him. In het beeld van God schiep hij hem. Male and female, he created them. Man en vrouw schiep hij hen. Now you notice that. Let even op. Male and female, he created them. Man en vrouw schiep hij Not hen. that man is in the image of God, male and female. Niet dat de man is in het beeld van God, Like man Paul's- en vrouw. Like Paul says later on, there's neither male nor female, but all are new creation in Messiah. Zoals Paul later weer zegt, het is niet man of vrouw, maar iedereen is een nieuwe schepping in de Messias. God's not a respecter of persons. Want God kijkt niet de persoon aan. He's called each and every one of us, whether you're a man or a woman, Hij heeft ieder van ons geroepen, of je nu een man bent of een vrouw, to be in his image. om in zijn beeltenis te zijn. And then he gives them a very important role. En dan geeft hij ze een hele belangrijke taak. He says, be fruitful, Hij zegt, ben vruchtbaar multiply, en word talrijk. fill the earth, Vervul de aarde and subdue it. en onderwerp haar. That's Adam's role. That's what he's created to do. Dat is Adam zijn rol. Dat is waarvoor hij geschapen is. And how is he going to do that? En hoe gaat hij dat nou doen? He's placed in a garden to work it and to guard it. Hij wordt in een tuin geplaatst om erin te werken en het te bewerken. And of course, we know the outcome of that. En we weten hoe waar dat op is uitgedraaid. Rather than doing what he was supposed to do, guarding the garden, Dus in plaats van dat hij deed wat hij moest doen, de tuin bewaken, he allows a serpent to come in. staat hij toe dat er een slang binnenkomt. And afterwards, after the fall of mankind, as we oftentimes call it, En na de zondeval van de mens, zoals het vaak wordt genoemd, you'll notice that in Genesis 5, it says, Adam lived 130 years and became the father of his own son in his own likeness. in Genesis 5 staat dan, en Adam leefde 130 jaar en verwerkte een zoon naar zijn gelijkenis, naar zijn beeld. Adam's son was no longer in the image of God.
Adams zoon was dus niet meer naar het beeltenis van gelijkenis van God. He became a distortion. Hij werd een verkeerbeeld. Because Adam gave his authority Want Adam gaf zijn autoriteit to the serpent. aan de slang. Adam was supposed to rule the earth. Adam zou de aarde moeten regeren. God rules the earth through Adam. Want God regeerde op aarde door Adam. So the hierarchy is God, Dus de hiërarchie is God, Adam, humans, Adam, mensen animals. en dieren. What does the serpent do? He reverses that order. En wat deed de slang nu? Hij If- zette die op zijn kop. If you will do this, you will be like God. If you will obey me, you will be like God. He reverses that order. Hij zegt, als je naar mij luistert, dan zul je worden als God. Dus hij draait die hele orde om. Let's turn to Psalms 115, verse 4. Laten we naar Psalm 115, vers 4 gaan. This is a very important thing for us to understand the effects of idolatry. Dit is heel belangrijk om de effecten van afgoderij te laten zien. If you want to read Psalms 115, verse 4 through 8. Ik lees nu Psalm 115, 4 tot en met 8. Hun afgoden zijn zilver en goud, het werk van mensenhanden. Ze hebben een mond, maar ze spreken niet. Ze hebben ogen, maar horen niet. Ze hebben een neus, maar ruiken niet. Hun handen, die tasten niet. Hun voeten, die gaan niet. Er komt geen geluid uit hun keel. Laat wie ze maken hun gelijk worden, al op wie op hen vertrouwt. So you notice in verse 8 what it says. Dus zien jullie in vers 8 waar staat? Those who make idols Diegenen die afgoden maken, will become like them. zullen zoals die afgoden worden. Those who worship idols Hun die afgoden aanbidden, will become like the idols. zullen worden zoals die idolen, afgoden. And what are the idols like? En hoe zien die afgoden eruit? They have eyes, but they cannot see. Ze hebben ogen, maar ze kunnen niet zien. Ears, but they cannot hear. Ze hebben oren, maar ze kunnen niet horen. Mouths, but they cannot speak. Ze hebben monden, maar ze kunnen niet spreken. Now, does that make sense when Yeshua is going around telling people this? Eyes, but they can't see. And what does he go around doing? Begrijpen jullie nu wat Yeshua aan het doen was toen dat hij rondliep en zei... Ze hebben wel oren en ogen, maar ze kunnen niet zien en niet horen. He goes around healing the blind, Hij gaat dus de blinden genezen. healing the deaf. De doven genezen. He's reversing the effects of idolatry. Hij herstelt dus de effecten van afgoderij. And what is an idol? En wat is een afgod? It's a distortion of the image of God. Het is een vertekend beeld van Gods beeld. He's going around fixing what's wrong with the creation. Hij is dus bezig om de schepping weer te herstellen. And what does he call us to do? En wat vraagt hij nou aan ons om te doen? What did he say? How would his followers and his miracles, how would they work together? Zijn volgers en zijn wonderen, hoe werkte dat samen? He says, you will do greater works than these. Hij zei, jullie zullen grotere werken doen dan deze. That's our role. That's what we're called to do. Dat is onze rol. Daarvoor zijn wij geroepen. Greater works than these. Grotere werken dan deze. He went around destroying the effects of idolatry. Hij ging rond om de effecten van idolatrie terug te draaien. Restoring people back to the image of God. Om mensen terug te brengen naar het gelijkenis van God. And that's what our role is. En dat is wat onze rol is. So, how many of you is this starting to make a little bit of sense? Voor hoeveel van jullie beginnen een klein beetje te begrijpen wat ik hiermee wil duidelijk maken? Okay. Mooi. Understanding the image of God Om het beeld van God nu te kunnen begrijpen, has really personally helped me out a lot. heeft mij persoonlijk heel erg geholpen.
It's kind of taken all the different aspects Het heeft zo'n beetje alle aspecten and brought them together samengebracht. so that I can see how the Bible is a continuous story from one side to the other. Om te laten zien hoe de Bijbel een compleet verhaal is. Van het ene einde helemaal naar het andere. When I was growing up, Toen dat ik opgroeide Seventh-day Adventist, als zevende dag Adventist, we studied the Old Testament, bestudeerden wij de Tenach, het Oude Testament. but when we looked at it, Maar als we er naar keken, we looked at it to find prophecies of Yeshua dan keken we naar om profetieën van Yeshua te vinden that were being fulfilled die vervuld werden. in order to just prove that he's the Messiah. Om te kunnen bewijzen dat hij de Messias is. But that's not why the Old Testament is important. Maar dat is niet het enige waarom het Oude Testament belangrijk is. It's not just a bunch of predictions of what the Messiah will be like. Het is niet een hoopje voorspellingen over hoe de Messias zal zijn. It's a pattern that Yeshua brings onward. Het is een patroon wat Yeshua voortbrengt. He fulfills what Israel is created to do. Hij vervult waarvoor Israël gecreëerd was. The rabbis, when they talk about Isaiah 53, Als de rabbijnen het hebben over Jesaja 53, they say the suffering servant must be Israel. dan zeggen ze de lijdende dienstknecht moet wel Israël zijn. And us on the other side, we say, no, it's about Yeshua. En wij aan die andere kant, we zeggen nee, dat gaat over Yeshua. Can I propose to you, though, that it's about both? Mag ik jullie voorstellen dat het over beide gaat? Israel was created to be the servant of God. Israël is gecreëerd om Gods dienstknecht te zijn. In fact, God says to Pharaoh, Israel is my firstborn son. Want God zegt tegen de farao, Israël is mijn eerstgeboren zoon. And then we have Yeshua, who is the firstborn son, the only son En dan hebben we Yeshua, die de eerstgeboren zoon is. De enige of zoon God. van God. And we see how those connect. En we zien hoe die samenkomen. Israel should have been the suffering servant. Israël zou de leidende dienstknecht moeten zijn. Israel should have been the ones who restored creation. Israël zou degene moeten zijn die de schepping herstelde. But was Israel ever a nation that was faithful to God? Maar is Israël ooit een natie geweest die trouw was aan God? Throughout the Bible, we see them constantly going astray. Door de hele Bijbel heen zien we hoe dat iedere keer misgaat. Constantly going after the other idols, the other gods. Ze gaan constant achter de afgoden aan, de andere idolen. One of the saddest things that we've found in archaeology Een van de traumatischste dingen die we in de archeologie hebben gevonden is a little potsherd is een kleine potscherf. dating back to about the First Temple period. Was ongeveer de eerste tempelperiode. And on that potsherd, En op die potscherf it says staat Yahweh and his Asherah. Yahweh en zijn Asherah. That is our history. Dat is onze geschiedenis. That is where we came from. Dat is waar wij vandaan komen. A people Een volk who worshiped the God of Israel die de God van Israël aanbad. and worshiped the other gods as well. En die ook de andere goden aanbaden. Mixing, Ze mixten het. a mixture. Een Probably mix. the same word. I'm testing you. Oh. Think about this. Maar denk hier even bij na. Where does Israel go wrong? Waar gaat Israël de fout in? The first time, De eerste keer. the golden calf. Gouden kalf. Aaron builds a golden calf. Aaron bouwt een gouden kalf. And what does he say about that golden calf? En wat zegt hij nu over dat gouden kalf? Here is your God, O Israel. Hier is uw God, o Israël. Tomorrow is a feast to Yod He Vav He. Morgen is er een feest voor Yud He Waf He. It wasn't a feast to Molech Het was geen feest voor Moloch or any of those other gods. of een van die andere afgoden. They were mixing the worship.
Ze mixten de aanbidding. And notice what happens after that. En let eens op wat er daarna gebeurt. Israel becomes or starts to be described in terms of the golden calf. Israël wordt beschreven naar het kijkend naar het gouden kalf. He calls them a stiff-necked people. Hij noemt ze een... dat. Ja, dank je They're wel. translating for me now. Oh, great. You want to come up here? No. Just like that golden calf. It's made out of gold. It can't move its neck. Net zoals dat gouden kalf, het heeft een harde nek. They become like that golden calf. Ze worden net zoals dat gouden kalf. Hard-hearted, Hardnekkig. stiff-necked. Hardhartig. They have ears they can't hear. They have eyes that they can't see. Ze hebben ogen die niet kunnen zien en oren die niet kunnen horen. They take on the characteristics of what they just worshipped. Dus ze nemen de eigenschappen over van hetgeen wat ze net aanbaden hebben. They distort. If we can pull this up here on the... Oh yeah, there we go. Okay. Hier gaan we. This is a perfect example. This is why it's good to know a little bit of Hebrew. En dit is een heel goed voorbeeld en daarom is het ook goed om wat Hebreeuws te kunnen. Isaiah 5 verse 7, if you can read the top. Jesaja 5:7. Want de wijngaard van Yahweh van de legermachten is het huis van Israël. En de mannen van Juda zijn lievelingsplanten. He expected justice. Hij verwachtte goed bestuur. Mishpat in the Hebrew. Mishpat in het Hebreeuws. But behold, Maar zie, bloodshed. het werd bloedbestuur. Now look at the Hebrew word here. Mispach. Mishpach. Kijk eens naar het Hebreeuwse woord. Even if you don't know Hebrew, you can see one letter. Zelfs als je geen Hebreeuws kunt, kun je zien, dat is maar 1 letter verschil. The tet becomes the chet. De tet wordt een get. He expected righteousness. Hij verwachtte gerechtigheid. Tzedakah. Tzedakah. But behold, an outcry. Maar zie, het werd geschreeuw. Tsa'aka. Tsa'aka. And again, you can see that there's just one letter difference. Je kunt weer opnieuw zien dat er maar 1 letter verschil is. The dalet becomes an ayin. De dalet die een ayin wordt. He didn't change completely different words, Het werden niet compleet andere woorden, just made a little different distortion. maar het werd een heel klein, vertekend beeld. That's what the adversary does. Dat is nu wat de tegenstander doet. He doesn't create something new. Hij creëert niks nieuws. He just creates a little distortion. Hij creëert een klein vertekend beeld. Oh, you want the Torah? Oh, jullie willen de Torah? You need to tell everyone that they better keep the Torah or they're going to hell. Dan moeten jullie maar iedereen vertellen dat ze de Torah moeten houden, want anders gaan ze naar de hel. You become a Torah terrorist. Dan word je een Torah-terrorist. You've gone from mishpat Dan ben je gegaan van mishpat to mispach, naar mishpach. from righteousness to bloodshed. Van goed bestuur naar bloedbestuur. By just a little distortion. Door dat hele kleine verschil. That's what idolatry is. En dat is afgoderij. It's taking us who are created to be in the image of God Het neemt ons, die zijn geschapen in het beeld van God, and just changing a little thing. en kleine dingetjes veranderen. So we see, Dus we zien. look at what the difference is between how God commands and what Eve repeats back. Kijk eens naar wat God nu geboden heeft en hoe dat Eva het terugvertelt. If you could read the two of those, please. Oké. En Yahweh God gebood de mens, van alle bomen van de hof mag u vrij eten. Maar van de boom van de kennis van goed en kwaad, daarvan mag u niet eten. Want op de dag dat u daarvan eet, zult u zeker sterven. Letterlijk stervende zult u sterven. Genesis 3, vers 2 tot en met 3. En de vrouw zei tegen de slang, van de vrucht van de bomen in de hof mogen wij eten. Maar van de vrucht van de boom die in het midden van het hof staat, heeft God gezegd, u mag daarvan niet eten en hem niet aanraken, anders sterft u. So she changes 4 key things. Dus ze verandert hier 4 belangrijke zaken. First, De eerste, instead of Yahweh God, instead of Yahweh God, it's just God. is het alleen maar God. She takes the personal covenantal name Ze neemt de persoonlijke verbondsnaam of God van God
and only uses the generic God. En die haalt ze eruit en ze noemt alleen maar God. Het generale It's principe. like Rico says. Net zoals Rico zei. If you say I worship God, Als jij zegt ik aanbid God, the next question should be, which God? dan zou de volgende vraag moeten zijn, welke God? Because El Want El, just means any God. dat betekent eigenlijk We've got- elke God. We've got to know which one. So she Dus we- depersonalizes the relationship. Dus we moeten weten welke God. Want dit depersonaliseert de God. Man. Making you work for your money. Yeah. The next thing she does, look, he said you may eat of every tree of the fruit of the garden. Het volgende wat hij zegt is, je mag van iedere boom in de tuin eten. She says only the fruit of the trees of the garden. En zij zegt, je mag alleen van de vrucht van de boom. She minimizes the blessings. Dus zij minimaliseert de zegen. She minimizes the things that we should be doing. Ze minimaliseert de dingen die we zouden moeten doen. But then she maximizes the she maximizes the prohibitions. Maar ja. Go ahead. Ze maakt het verbod maximaliseert ze. God never said you shall not touch it. Want God heeft nooit gezegd, je mag het niet aanraken. But she adds on to that. Maar dat zegt zij dus nu wel. She makes God seem to be someone who has fewer blessings but more restrictions. Dus zij geeft eigenlijk het beeld weer dat God minder zegeningen geeft en meer beperkingen. And the last thing En het laatste, is she minimizes the consequences. en ze minimaliseert de consequenties die daar aan zitten. In the Hebrew, God said literally, dying you shall die. In het Hebreeuws staat er letterlijk, stervende zult u sterven. In Hebrew, when you double the word, it's emphasizing it. In het Hebreeuws, als je een woord 2 keer achter elkaar zet, dan betekent dat extra nadruk. That's why in English we translate it, surely you will die. Daarom vertalen we het in Engels, zeker zult u doodgaan. But she just says, you'll die. Maar zij zegt alleen, je zult doodgaan. She minimizes the consequences of doing wrong. Dus ze minimaliseert die consequenties, ze haalt er 1 weg. She's the first religious person. Zij is eigenlijk de eerste religieuze persoon. But God has a plan. Maar God heeft een plan. He's going to put a limit on the chaos. Hij gaat een limiet zetten op de chaos. He's going to destroy the things that are creating problems and creating bad conditions for human beings. Hij gaat de zaken vernietigen die slechte zaken voortbrengen. And so he sends the flood. Dus zendt hij de vloed. And we see in the flood that there's a dove hovering over the waters. En in de vloed zien we dat er een duif over de wateren vloog. Just like the Spirit of God is hovering over the waters in creation. Net zoals de geest van God over de wateren zweefde in de scheppingsverhaal. And look at this. In Genesis 9 verse 1, 9 verse 7, and 9 verse 19, it says, God blessed Noah and his sons and said to them, be fruitful, multiply, and fill the earth. En dan kunnen we zien dat er in Genesis 9, 1, 7 en 19 weer staat. Toen zegende God Noah en zijn zoon en zei tegen hem, wees vruchtbaar, word talrijk en vervul de aarde. The same job he gave to Adam, he gives to Noah. Dus dezelfde taak die Adam kreeg, krijgt Noah ook. And then he creates a nation for himself. He brings Abraham out. En dan schept hij voor zichzelf nog een natie. Hij haalt Abraham. And he says to Abraham, I will bless you, and in you all the families of the earth will be blessed. Dus hij roept Abraham en hij zegt, in u zullen alle nageslachten van de aardbodem gezegend worden. And then he tells him, not in the same language, En dan vertelt hij hem niet in exact dezelfde taal, but the same concept, maar wel hetzelfde principe. fruitful and multiply. Wees vruchtbaar en word talrijk. Your descendants will be as the stars of heaven. Want je nageslacht zal worden als de sterren aan de hemel. Later on in Genesis 17, he tells him, I will multiply you exceedingly.
En later in Genesis 17 zegt hij, ik zal jullie zeer talrijk maken. And to Isaac he tells him, I will multiply your descendants as the stars. En tegen Isaac zegt hij, ik zal je nageslacht maken als de sterren. And we see a partial fulfillment of this. En we zien een gedeeltelijke vervulling daarvan. Israel is sent into exile. Want Israël is in de ballingschap gestuurd. They go down to Egypt, Ze gaan naar Egypte. which is a form of exile. Not because they did something wrong, Dat is een vorm van ballingschap. Niet omdat ze iets verkeerd hebben gedaan. but they're sent out from the land. Maar ze zijn uit het land gestuurd. And we see in Exodus 1 verse 7, if you can read that. En in Exodus 1 vers 7 staat, werden de Israëlieten vruchtbaar en breidden ze zich overvloedig uit. Ze werden uitermate talrijk en machtig, zodat het land vol van hen werd. So we see that same language. Daar zien we diezelfde taalgebruik weer. Fruitful, multiply, fill. Vruchtbaar, vermenigvuldigen en talrijk. They're starting to fulfill the mission given to Adam. En zo vervullen ze dus de missie die Adam al gekregen had. And so God prepares them to be the new creation, Dus God maakt hen klaar om die nieuwe schepping te zijn. the new Adam. De nieuwe Adam. He frees them Hij bevrijdt ze from chaos. uit chaos. He makes a distinction, just like he made a distinction between light and the darkness, Hij maakt een onderscheid, net zoals tussen licht en duisternis. between the waters above and the waters below. De wateren boven en de wateren onder. So too he makes a distinction between Egypt and Israel. Dus maakt hij ook onderscheid tussen Egypte en Israël. He defeats the chaos, Hij verslaat de chaos. just like in Egypt's myths. Their gods created the world through defeating chaos. Net zoals in de mythes van Egypte, waar hun goden de chaos gecreëerd hebben om de wereld te scheppen. God creates Israel through defeating Pharaoh. Zo schept God Israël om door de farao te verslaan. He overcomes the chaos, Hij overwint de chaos. the problem in the world. De problemen in de wereld. And he brings them where? En waar brengt hij ze dan naartoe? To the mountain of God, Naar de berg van God. Mount Sinai, Naar de berg Sinai. for Shavuot. Voor Shavuot. And when you look at the structure of the mountain, En als je kijkt naar hoe de berg is opgebouwd, you'll see something very interesting. dan zie je iets heel interessants. You have the base of the mountain. Je hebt de basis van de berg. There's an altar there. Daar is een altaar. All the people can go there, Daar kunnen alle mensen heen. but they can't start to go up the mountain. Maar ze mogen niet de berg opgaan. Only certain people can go up the mountain, Er is een geselecteerd groepje mensen wat die berg wel op mogen. but they can't go all the way up the Maar mountain. die mogen ook niet helemaal naar boven. The elders can go partially up the mountain, Dus de ouderen mogen gedeeltelijk de berg op. but only Moses and Joshua can go to the top. Maar alleen Mozes en Joshua kunnen helemaal naar de top van de berg. And at the top is the presence of God. En daar is de aanwezigheid van God. That's a temple. Dat is een tempel. 3 levels, 3 niveaus. different levels of holiness, Verschillende niveaus van heiligheid. different levels of access for different people, Verschillende manieren van toegankelijkheid voor verschillende mensen. and the presence of God in the Holy of Holies. En de aanwezigheid van God in het heilige der heiligen. And so when they have to leave the mountain, En dus als ze de berg moeten verlaten, they need to bring God's presence with them. moeten ze Gods aanwezigheid met zich meenemen. So what do they build? Dus wat bouwen ze? They build a tabernacle. Ze bouwen een tabernakel. It's a portable Mount Sinai. Het is een draagbare Mount Sinai. It's a portable Garden of Eden. Het is een draagbare tuin van Eden. It's a place where man can meet with God. Het is een plaats waar de mens God kan ontmoeten. But because of Israel's sin, Maar door Israëls zonde, because of the golden calf, door het gouden kalf, not all of them can meet with God personally. kunnen niet alle mensen persoonlijk God ontmoeten.
They have to have a representative Ze moeten een vertegenwoordiger hebben. who can only go into the Holy of Holies once a year. Die maar 1 keer per jaar in het Heilige der Heiligen kan komen. Aaron becomes the representative of God to the nation. Dus Aaron wordt de vertegenwoordiger van God richting het volk. He becomes the image of God to the nation. Hij wordt het beeld van God richting de natie. And let's go back Laten we even teruggaan. and we can see, oops, oh, that was interesting. Ja, dat was interessant. There we go. Okay, Ja, daar zijn we, oké. here's the Garden of Eden. Hier is de tuin van Eden. We've got, where was the garden at? Waar In Eden. Waar lag de tuin in Eden? It was eastward in Eden, right? God planted a garden eastward in Eden, Dus God heeft de tuin gemaakt aan het oosten van Eden. which would imply there's something to the west. Wat zou impliceren dat er iets richting het westen is. And we know that out of Eden flowed a river into the garden, Want we weten dat uit Eden een rivier, dat vanuit Eden een rivier Eden invloeide. and it flows out of the garden and splits into 4 riverheads outside. En het gaat de tuin uit en het worden 4 stromen. Inside the garden, we have 2 trees, In de tuin hebben we 2 bomen. one of those being the tree of life, Eén van die bomen is de boom van het leven. the menorah. De menorah. When Adam and Eve are kicked out, there are 2 cherubim. Als Adam en Eva de tuin uit moeten, dan worden er 2 cherub geplaatst. Just like on the veil of the temple, they have cherubim embroidered in there. Net als op het doek van de tempel, daar staan ook 2 cherubim geborduurd. Cain and Abel, they set up an altar Cain en Abel, die hebben een altaar opgebouwd. outside of the garden. Buiten de tuin. And you notice every time that man does something wrong, which direction are they sent? Dus moeten jullie maar eens opletten. Als de mens iets verkeerd doet, welke kant worden ze dan uitgestuurd? Eastward. Naar het oosten. God sends Adam and Eve eastward. God zendt Adam en Eva naar het oosten. When Cain kills Abel, he goes eastward. Als Cain Abel doodt, dan gaat hij naar het oosten. When Israel sins, they are exiled eastward. Als Israël zondigt, gaan ze in ballingschap naar het oosten. Babylon is east of Israel. Want Babylon is naar het oosten van Israël. The tabernacle was always positioned east to west. De tabernakel was altijd gepositioneerd van oost naar west. If you wanted to approach the presence of God, Dus als jij de tegenwoordigheid van God wou tegemoet gaan, you had to come from the east dan moest je uit het oosten komen, to the west. naar het westen gaan. You couldn't go the other way. Als je de andere kant werkte niet. That's what teshuvah or repentance means. En dat betekent nu teshuvah of bekering. You were sent eastward, Je wordt naar het oosten gestuurd now you're going back westward en nu ga je terug richting het westen. towards the presence of God. Richting de aanwezigheid van God. And so that's what the tabernacle, that's what the temple is to Israel. En dat is dus wat het tabernakel is voor Israël. So now let's go and look at, oh look at that, I had it in the next slide. Oh, kijk nou eens, ik had het in de volgende slide. Okay, look at what God says to Israel. Kijk nu eens even wat God zegt tegen Israël. This is in Leviticus 26. Dit is in Leviticus 26. And if you can read this for me. Als u in mijn verordeningen wandelt en mijn geboden in acht neemt, ik zal mij naar u toewenden. U vruchtbaar maken en talrijk maken. En mijn verbond met u bevestigen. Ik zal mijn tabernakel in uw midden plaatsen en mijn ziel zal niet van u walgen. Ik zal in uw midden wandelen. Ik zal u tot een God zijn en u zult mij tot een volk zijn. So notice the language again. Let weer eens op het taalgebruik. I will make you fruitful and multiply you. Ik zal jullie vruchtbaar maken en talrijk. He's going to empower us to fulfill Adam's job. Hij zal ons de kracht geven om Adams taak uit te voeren. If we do what? Wat moeten we doen?
if we walk in his statutes and keep his commandments. Als we zijn verordeningen en geboden in acht blijven nemen. That's what the Torah is about. Daar gaat het nu om in Torah. That's what the law is about. Daar gaat het nu om in de wet. It's about if we do this, that's how we fulfill Adam's job. Als wij dit nu doen, dan doen we Adams taak. That's how we truly become what it means to be a human being. Dan gaan we werkelijk zijn zoals een mens bedoeld is om te zijn. We're no longer distortions. Dan zijn we geen vertekend beeld We're meer. no longer deaf. Dan zijn we niet meer doof, We're no longer blind. niet meer blind No longer stiff-necked. en niet langer hardnekkig. Yeah. Taught you a new word. Oh, thank you. No, they did. They did. And if we do that, En als we dat doen, he will walk among us. dan zal hij onder ons wandelen. How many of you want God to walk among us right now? Hoeveel van jullie willen dat God onder ons wandelt? Wouldn't that be amazing? Zou dat niet wonderbaarlijk zijn? We can have that. Maar we kunnen dat hebben. It's not so far. Het is niet zo ver. It's not something that we can't do. Het is niet iets wat wij niet kunnen doen. We just have to get back to understanding what the Bible is teaching us. Maar we moeten terug naar wat de Bijbel ons daadwerkelijk onderwijst. What Yeshua came to do. Wat Yeshua kwam om te doen. He comes to defeat the power of sin. Hij kwam om de macht van de zonde te verslaan. He comes to destroy the power of idolatry. Hij kwam om de kracht van afgoderij te vernietigen. The thing that has stopped us from being human. Die zaken die wat ons hebben weerhouden van mens te zijn. Like the psalmist said in Psalms 115. Net zoals de psalmist zei in Psalm 115. We were like the idols. Wij waren net zoals die afgodenbeeldjes. He's given us the power to be truly human. Hij geeft ons de kracht om daadwerkelijk mensen te zijn. He's given us a mission. Hij gaf ons een missie. He didn't leave and say, hey guys, I'm going to be back in like 2000 years. Hij zei niet, hey jongens, over 2000 jaar ben ik weer terug. And I want you to just sit around and wait for me and try to predict the time. En jullie kunnen gewoon lekker blijven zitten, proberen een beetje te voorspellen wanneer dat ik terugkom. We are not created to wait. Wij zijn niet gemaakt om maar gewoon te wachten. We're created to be fruitful, to multiply, to fill the earth and subdue it. Wij zijn gemaakt om ons voort te planten, om vruchtbaar te zijn, talrijk te worden en de aarde te onderwerpen. We're given a mission. We hebben een missie gekregen. And we see how to fulfill that mission in Yeshua. En we zien hoe dat we die missie kunnen vervullen in Yeshua. One of the most powerful verses that tells us how to do this En een van de krachtigste versen die ons vertelt hoe we dat moeten doen, is I believe it's in all the Gospels. ik geloof dat het in alle evangeliën staat. And I'm going to paraphrase it. En ik ga er een parafrase van geven. This is when the two brothers, their mother asked if they could be at Yeshua's right and left hand. Dit is waar de moeder vraagt voor de twee broers of ze aan Yeshua's linker en rechterhand kunnen zitten. And Yeshua laughs at her and basically says, you don't know what you're asking about. En Yeshua lacht en zegt, maar u weet eigenlijk helemaal niet wat u vraagt. To be at my left and right hand when I come into my power? Om aan mijn linker en rechterhand te zitten als ik in de kracht kom. What is he talking about? Waar heeft hij het dan over? He's talking about the cross. Dan heeft hij het over het kruis. That position was already given. There was already two criminals who were going to be at his left and right hand when he came into his power. Daar had hij al twee mensen aan weerszijden. Die posities waren dus vergeven als hij in zijn kracht zou komen. That's shocking. Dat is schokkend. To say, I'm going to come into power when I'm hanging on a tree. Dus hij zegt, ik kom in de kracht als ik aan dat kruis hang. When I'm suffering the most shameful death imaginable is where I'm at the height of my power. Dus als ik de meest schaamtevolle dood en pijnlijke dood onderga, dan zit ik op mijn hoogtepunt van kracht. It's like what Paul says. Het is net zoals Paulus zegt. He says that the cross is folly to the Jews.
Het kruis is de dwaasheid voor de Joden. And it's sheer madness for the Greeks. En het is waanzinnig voor de Grieken. The cross was the ultimate weapon. The cross was Caesar's WMD, weapon of mass destruction. De kruis was het ultieme wapen. Zoals Rico ook al zei, het was Caesars nucleaire bom. And he's saying, that's when I'm coming into my power. En hij zegt, dat is wanneer ik in mijn kracht kom. And so then he's got to explain that. This is where it's really important. En dan moet hij dat uitleggen. Dus dit is heel belangrijk. He says, the rulers of this world, Hij zegt, de heersers van deze wereld, the people who think they're humans, de mensen degenen die denken dat ze mens zijn, their way of power hun manier van macht is through violence. is door geweld. It's through lording it over people. En andere mensen onderdrukken. It's through enslaving and controlling people. Dus door slavernij en controle. He says, that's not how my kingdom works. Maar zo werkt mijn koninkrijk niet. My kingdom is not of this world. It's not this type of kingdom. Want mijn koninkrijk is niet van deze wereld. Het is niet zo'n koninkrijk. If you want to advance in his kingdom, if you want to be the greatest in his kingdom, Als jij de grootste wil zijn in zijn koninkrijk, you become a servant. dan moet je een dienaar worden. You want to be greater than everyone else in this room? Wil jij groter zijn dan alle anderen in deze ruimte? Become everyone's slave. Dan wordt iedereen's slaaf. Yeshua could have come at any moment and called down 10 legions of angels. He could have called down 10,000 legions of angels. Yeshua had op ieder moment 10.000 legioenen van engelen naar beneden kunnen laten komen. But how would that made him any different from all the other dictators in history? Maar hoe zou hij dan anders zijn als al die andere dictators in de historie? He's showing what it really means to subdue the earth. Hij laat zien wat het echt betekent om de aarde te onderwerpen. You don't subdue the earth by killing people. Dus je onderwerpt de aarde niet door mensen te doden. You don't subdue the earth by saying submit or die. Je onderwerpt de aarde niet door te zeggen, jij onderwerpt je of je gaat dood. Unless we become self-righteous about that. Als we zelf gerechtigheid daarmee willen verdienen. Islam wasn't the first people to forcibly convert people. Islam was niet de eerste religie die wat anderen probeerde met de dood bedreigend te converteren. It was the Hasmoneans. Het waren de Hasmoneeën. The Maccabees. De Maccabeeën. Their offspring who became kings. Hun nageslacht wat koningen werden. Forcibly converted people to Judaism. Forceerde mensen om Joden te worden. Yeshua says that's not the way that we gain power. En Yeshua zegt, dat is niet de manier waarop wij macht verkrijgen. That's not how we become in the image of God. Dat is niet hoe dat wij naar de gelijkenis van God worden. He becomes the ultimate example of what we need to do. Hij wordt het ultieme voorbeeld van wat wij moeten doen. No greater love has any man Geen grotere liefde heeft een man than he lay down his life for his friend. dan dat hij zijn leven neerlegt voor zijn vrienden. That's what it means to be in the image of God. Dat is nou wat het betekent om in Gods gelijkenis te zijn. So we just read in Hebrews, Yeshua is the exact representation of his glory. The exact likeness of his image. Net zoals we net in Hebreeën lazen. Yeshua is Gods evenbeeld zoals God is hier. That's what the kingdom of God is. Dat is zoals het koninkrijk van God is. That's what we are called to do. That's our role. Dat is waar wij toe geroepen zijn. Dat is onze rol. Now, does that mean that we need to go out and suffer? Betekent dat nu dat we naar buiten moeten gaan en moeten lijden? Let's say that you're just sitting right there and I say, well, no greater love has any man than he laid down his life for his friend. Laat ik nu zeggen dat jij moet, er is geen grotere liefde dan je leven neerleggen voor je vrienden. And so to prove my love for you, I go out and jump in the river. Dus, en om mijn liefde aan jou te betuigen, ga ik naar buiten springen in een rivier. Does that prove my love for you? Zou dat mijn liefde naar jou, richting jou bewijzen? No. Nee. We
serve in whatever capacity is needed. Wij dienen in welke capaciteit wij nodig zijn. We are willing to do whatever it takes Wij zijn bereid om te doen wat er nodig is. to show God's glory. Om Gods glorie te laten zien. So that when the people out there who do not believe in God, Zodat als de mensen daarbuiten die niet in God geloven. when they see us, Als ze ons zien. when they see how we act, Als ze ons zien hoe wij ons gedragen. when they see how when people tell us that the calendar is wrong, Als mensen ons dus vertellen dat de kalender niet goed is. or they tell us that we're of the wrong denomination, Of ze zeggen jij zit bij de verkeerde denominatie. or that our seat are supposed to go on our belt loops, Of dat de tsitsiets aan de gespen moeten. that we react the way that Yeshua reacted. Dat wij reageren zoals Yeshua reageerde. When he was mocked, Toen dat hij bespot werd. he didn't hold a grudge. He didn't fight back. Toen vocht hij niet terug. You sure? You're looking at me like, Hij was niet hardvochtig en hij vocht niet terug. We look at history and how Christianity has blossomed in the world. Als we terugkijken naar hoe dat het christendom opbloeide in de wereld. When has it grown the most? Wanneer groeide het meest? Where is it growing the most in the world today? Waar heeft het meest gegroeid in de wereld vandaag de dag? Where there's oppression. Waar er onderdrukking is. Because they are learning what it means to be like Yeshua. Want daar leren ze hoe dat het is om zo te zijn als Yeshua. They're learning to be in the image of God. Ze leren hoe het is om in Gods beeld te zijn. That's the challenge for us in the Western culture. Dat is de uitdaging voor ons in de westerse cultuur. Where we don't have people saying submit or die. Maar we geen mensen hebben die zeggen, jij onderwerp je of je gaat dood. Instead, we have people saying, I'm going to laugh at you if you don't act like I do. Hier hebben we mensen die zeggen, ik ga jou uitlachen als jij je niet gedraagt zoals ik me gedraag. If you don't gossip about her, Als jij niet roddelt over haar, you're not going to be part of our group of friends. dan mag je niet bij mijn groepje vrienden komen. We could go through countless examples. We kunnen talloze voorbeelden aanhalen. And I'll be the first to admit, En ik zal de eerste zijn die toegeeft, it's hard. dat is ook moeilijk. Sometimes I think it'd be easier to stretch out my neck Soms denk ik wel eens het zou gemakkelijker zijn om gewoon mijn nek daar neer te leggen. than to face the shame Dan de schande te aanvaarden of not fitting in with the group. om niet bij de groep te kunnen horen. But think about Yeshua. Maar denk eens aan Yeshua. Yeshua despised the shame of the cross. Yeshua verachtte de schaamte van het kruis. Do you think it's shameful to keep God's commandments in public? Denk jij dat het schaamtevol is om Gods geboden aan publiek te houden? Imagine him walking. Denk eens aan hem. Remember, that picture's wrong. He wasn't wearing this nice white robe. Dat beeld is trouwens verkeerd. Hij had niet zo'n mooie witte jas aan. He was naked, Hij was- completely. He didn't even have a loincloth. Hij was compleet naakt. That's Hij had for niet us. een lendendoek. That's for us because we can't handle that. Want dat is voor ons. Omdat He wij daar wasn't niet tegen kunnen. crucified in a back room. Hij was niet gekruisigd ergens in een achterkamertje. They put him right in the middle of the way where people are traveling into Jerusalem, Hij werd gekruisigd op de plaats waar de mensen Jeruzalem inliepen. hanging there naked on a tree. Hij hing daar naakt aan een boom. He'd been whipped. Hij was met de zweep geslagen. The Roman whips, they put metal and bones. De zwepen van de Romeinen, dat deze metaaldeeltjes en botjes op de uiteinden. So when they'd whip you, Zodat als ze jou sloegen met die zweep, it would pull the flesh right off your body, dan rukte dat het vlees van je lichaam af. chunks of it. Hele stukken ervan. He was willing to do that for each and every one of us. En hij was bereid om dat te doen voor ieder van ons hier. Are you willing to do that for your brother? Ben jij bereid om dat te doen voor jouw broer? Are we willing to stand up and be the kingdom that he's asking us to be?
Bent u bereid om op te staan en het koninkrijk te zijn wat hij vraagt van ons? Are we willing to be the human beings that he's asking us to be? Zijn wij bereid om de mensen te zijn die hij vraagt van ons om te zijn? People who are willing to serve, Mensen die bereid zijn om te dienen. even if it's shameful, Zelfs als het schaamtevol is. even if it's painful. Zelfs als het pijnlijk is. Are we that kingdom? Zijn wij zo'n koninkrijk? God chose to rule the earth through human beings. God heeft ervoor gekozen om deze aarde te regeren door mensen. Adam was created as a king. Adam was geschapen als een koning. Yeshua too rules through us. En Yeshua regeert door ons. That's what the book of Revelation says. Dat is wat het boek Openbaring zegt. It says we will rule and reign with him. Wij zullen regeren met hem. We're called to be Adam. Wij zijn geroepen om Adam te zijn. How does Yeshua become king on this earth? En hoe wordt Yeshua koning op deze aarde? Through us. Door ons. Through us acting like the kingdom. Door ons gedrag als zijnde koninklijk. Not acting like children. Niet als kinderen Upset when someone has a different theology. die wat zich druk maken als iemand iets anders gelooft als hij. When someone doesn't agree with something that we say. Of als iemand het niet eens is met iets wat wij zeggen. You know, the more I study, Weet je, hoe meer ik studeer, the less I know. des te minder weet ik. I love to study. Ik vind het heerlijk om te studeren. Don't get me wrong. Maar begrijp me niet verkeerd. But it's humbled me. Maar het heeft me wel klein gemaakt. Because every time I crack open a book, Want iedere keer als ik een boek open doe, there's 100 footnotes dan staan er zo'n 100 voetnoten. with so much knowledge out there. Met zoveel kennis wat daar buiten is. I just know a little bit. En ik weet maar een heel klein beetje. And if I just know a little bit, En als ik maar een klein beetje weet, does that give me the right to go and tell someone else, how you heretic, you don't believe the way I do? geeft mij dat dan het recht om naar iemand anders te gaan en zeggen, jij bent een heretic, want jij gelooft niet zoals ik geloof? How many of you believe the same thing you did 2 years ago? Wie van jullie gelooft nu exact hetzelfde als 2 jaar geleden? We're all changing. We veranderen allemaal. We're all growing. We zijn allemaal aan het groeien. How would you have felt if 2 years ago someone would have came to you and picked apart every little thing that you were doing wrong? Nu stel dat iemand 2 jaar geleden naar u toe was gekomen en die had alles uitgevist wat u aan het doen was, wat fout ging. That was me when I came into the movement. Zo was ik toen dat ik in deze movement kwam, beweging. I got a little bit of knowledge, Ik had een heel klein beetje kennis. and then I found everyone who didn't know it, En ik zocht iedereen uit die wat dat niet wist. and I made sure they knew that they were wrong. En ik maakte er zeker dat zij wisten dat ze verkeerd zaten. Anybody ever experienced that? Heeft iemand dat ooit meegemaakt? A lot of us have been there. Velen van ons zijn daar geweest. So, what I'm going to do is I'm going to continue on this tomorrow, Hier ga ik morgen mee verder. but I want to leave you with this thought. Maar ik wil jullie achterlaten met deze gedachte. Did you come here this weekend Zijn jullie dit weekend hierheen gekomen to learn something new and cool, om iets nieuws en moois te leren? or did you come here to have your life changed? Of zijn jullie hierheen gekomen zodat je leven ook daadwerkelijk veranderd kon worden? To change the way that you live? Om de manier van jouw leven te veranderen. So what Rico and I and Fred are teaching, Dus wat Rico en ik en Fred aan het onderwijzen zijn, the point is not to make you smarter. dat is niet om jullie wijzer te maken. It's to make you a better servant of the King. Maar het gaat erom dat jullie betere dienaren, dienstknechten worden van de koning. All right, Shabbat Shalom, everyone. Oké, Shabbat Shalom allemaal.